So, good morning everyone. Dus goedemorgen iedereen. Ja, goedemorgen. Spreekt een klein beetje Nederlands? Nee. He speaks a little bit Dutch. We're going to flip-flop today. No, so I have the honor to bring to you, no pun intended with honor, the third part of this three-part series about honor. Ik breng vandaag een boodschap over eer. Derde boodschap in de serie. And so this part is, we're going to wrap it up today. The first week, We gaan vandaag afsluiten. De eerste week. Pastor Frank introduced basically honor in the Bible and where it comes from, why it's important. Toen introduceerde pastor Frank, het concept eer en waar het in de Bijbel staat, waar het vandaan komt. And in week 2, he talked about who we should honor. En in de tweede week zei hij wie we moeten eren. So those in authority, Die mensen die autoriteit gegeven whether zijn. that's governmental, workplace, school, family, spiritual leaders. Of dat nu in de overheid is, op je werkplaats, op je school of andere autoriteiten. We honor people of age, like our elders, We eren mensen die ouder zijn dan wij, of onze oudsten. and then we honor God. En we eren God. And so this week, we're going to round it out. En deze week gaan we het afronden. So we talk about intro and then who. We hebben dus gesproken over de intro en het wie. And I need the cookies on the bottom shelf. Does that make sense? That doesn't make sense. It's a phrase we use in the States. But I need the how. Ik moet het hoe hebben. Because you can give me the what Je kunt mij het wat geven and even where. en zelfs waar. But if you don't tell me like how, Maar als je mij niet uitlegt hoe, I'm lost. dan ben ik verloren. Now again, I come from Alabama. You all mostly know that. En de meeste van jullie weten, ik kom van Alabama. And we're a little slower. En we zijn een beetje trager. We don't even speak English. We spreken zelfs niet echt Engels. We speak Southern, We spreken Zuiders. which requires less brain power. En daarvoor heb je minder hersencapaciteit nodig. We just slur all our words together and it sounds okay, right? We smelten al onze woorden samen en het klinkt wel oké. All right, so let's jump in. Enough about the jokes. Oké, we springen erin. Genoeg grapjes. So honor is when we place value, worth, or weight Eer is wanneer we waarde... worth. Waarde, ja, we Ja, say the same. or weight. Of gewichtigheid. Yeah, and dishonor En oneer is when we treat something valuable as if it's common or ordinary. dat is wanneer we iets waardevols gaan behandelen alsof het iets alledaags of zelfs onnozel is. And so I looked up how many times honor is actually mentioned in the Bible. Ik heb opgezocht hoe vaak eer vernoemd wordt in de Bijbel. It's mentioned about 200 times. Het staat er ongeveer 200 keer in. It's mentioned the same number of times, approximately, En ongeveer evenveel keer as 3 really essential words to our Christian faith. staat het vermeld als 3 essentiële punten van ons christelijk geloof. Believe, Geloof, joy, vreugde and pray en gebed. are mentioned about the same number of times that honor is. Dat staat even vaak vernoemd als eer vernoemd staat in de Bijbel. And so we don't talk a whole lot about honor, Maar we praten niet zo heel veel over eer. but it is absolutely critical and central to our Christian faith. Maar het is absoluut kritiek en centraal in ons christelijk geloof. And just like our beliefs, the joy that we have in praying, En net zoals ons geloof, de vreugde die we hebben en het gebed, the way that we honor people should set us apart. zou ook de manier waarop wij anderen eren ons apart moeten zetten. And it should identify who we are. It should be one of the ways that the world looks at us and sees us as different. En het zou ons moeten identifiëren. Het zou zo moeten zijn dat mensen ons op die manier kunnen zien en daaruit kunnen zien dat we anders zijn. And so today we're going to talk about not really a whole lot of topics, but this central thing of honor. But if you get one thing today, that's all. Als je één ding meeneemt vandaag, I want you to get this. dan wil ik dat het dit is. Is that honor is one of those things Eer is een van die dingen that we are commanded to do. die worden vereist van ons. And so here's the thing that you need to understand today. En dit moet je begrijpen vandaag. If you want God results in your life, Als je Gods resultaten wilt in je leven, you have to do life God's way. moet je leven op Gods manier. And when we don't do things God's way, En wanneer we dingen niet op Gods manier doen, we don't get God results. dan zullen we ook niet Gods resultaten So if krijgen. you're going to fall asleep Dus als je in slaap gaat vallen, or leave of weg wil gaan, or just check out,
Of gewoon even Not pay attention. uitzonen. Yeah, not pay attention. Gewoon Remember geen that. aandacht geven. Onthoud dit. If you want God's results, Als je Gods resultaten wilt, you have to do life God's way. moet je je leven op Gods manier inrichten. So let's jump into Romans 12:10. Laat ons kijken naar Romeinen 12 vers 10. I put a few different translations up here Ik heb een paar verschillende vertalingen hier gezet, because this is really a theme verse when it comes to honor. want dit is echt een thematisch vers wanneer het op eer aankomt. And I'm going to read the top 3. En ik ga de eerste 3 voorlezen. In the NIV version, be devoted to one another in love, honor one another above yourselves. Wees toegewijd aan elkaar in liefde, eer elkaar boven jezelf. In the ESV, love one another with brotherly or sisterly, no offense, brotherly or sisterly affection, outdo one another in showing honor. Hou van elkaar met broederlijke of zusterlijke liefde. Ga een stap verder dan elkaar in het tonen van eer. In a New Living Translation, In de New Living Translation? I wish I could help you out, by the way. Love each other with genuine affection and take delight in honoring each other. Hou van elkaar met oprechte affectie en geniet ervan om elkaar te eren. So I want you to really key in on these yellow sections of these verses, Zoom even in die gele gekleurde stukjes. because these are commands to honor one another above yourselves, Want dit zijn geboden om elkaar te eren boven jezelf. outdo, like try to honor people better than even other people do. So outdo one another in showing honor. Ga een stap verder, ga zelfs nog verder dan andere mensen doen wanneer ze iemand anders eren. And in doing those things, to take delight in honoring each other. En terwijl je dat doet, geniet daar ook van om dat te doen. Honor is a central theme of what it means to walk with Jesus. Eer is een centraal thema in wat het betekent om met Jezus te wandelen. And we have to remember that honor is taking someone and elevating their worth En eer is eigenlijk iemand nemen en hun waarde naar boven brengen. It's not minimizing our worth. Het is niet onze waarde naar beneden brengen. And on the same concept, Paul also says in Philippians 2:3 Vanuit hetzelfde concept zegt Paulus ook in Filippenzen 2 vers 3. that we are to do nothing out of selfish ambition or vain conceit. Rather, opposite, in humility, value others above yourselves. Ja. Dus Paulus zegt, doe niets uit egoïstische ambitie of ijdelheid, maar in alle nederigheid waardeer anderen boven jezelf. And that word nothing, En dat woord niets, no matter which language, in eender welke taal, you know what it means? je weet wat het betekent? It means nothing. Het betekent niets. So we do nothing out of selfish ambition. In other words, to make ourselves greater, Dus we doen niets uit eigendunk or vain conceit to make it all about us. of ijdelheid om het allemaal rond ons te laten draaien. But in humility, Maar in nederigheid, because you can't do this without humility, want je kunt dit niet doen zonder nederigheid, to value others above ourselves. anderen hoger aan te slaan dan onszelf. And that word others means everybody other than you. En dat woord anderen wil zeggen iedereen anders dan jezelf. And you don't see that very often, do you? Dat zie je niet vaak. What do you see on Facebook? Wat zie je op Facebook? I mean, I have to bring up Facebook, right? Ik moet iets over Facebook zeggen. You see everybody's highlight reel, right? Je ziet iedereen zijn highlights. Same in Dutch. Yeah. Ja. Look how great I am. Zie je hoe geweldig ik ben? Look where I went on holiday. Kijk eens waar ik op vakantie was. Look how great my kids are. Kijk hoe geweldig mijn kinderen zijn. Look at my nice new car. Kijk naar mijn mooie nieuwe auto. Or here, Weet je wel. new bike, new fiets. Kijk, hier mijn nieuwe fiets. But we don't ever see the other part, right? Maar we zien daar niet het andere deel. So we have pictures of our kids smiling all the time. Dus we hebben alleen maar foto's van lachende kindjes. That is definitely a highlight reel. Dat is zeker een onrealistische belichting. Because you guys don't see the other part of people's lives. Want je ziet het andere deel van mensen hun leven niet. And so we compare ourselves to this false reality of other people. En we vergelijken onszelf dus met die valse realiteit van andere mensen. And typically that's what we present to other people. En dat is ook wat wij vanzelfsprekend naar andere mensen toe brengen. So in a culture where that's really the main thing going on, right? En in onze cultuur is dat iets wat het meest voorkomend is. Humility and honor are that much more important. En nederigheid en eer zijn zoveel belangrijker. So we're going to have 4 takeaways today. Vandaag hebben we 4 takeaways. And the first one En de eerste
is a person of honor understands priority. Een persoon van eer begrijpt prioriteit. Whatever you place first is what you honor. Wat je op de eerste plaats zet, is wat je eert. Let's make it very practical. Laat ons het heel praktisch maken. How many of you guys are in here married? Hoeveel van jullie zijn hier getrouwd? How many guys in here one day want to get married? Hoeveel van jullie willen op een dag getrouwd zijn? That's what I'm talking about. Dat bedoel ik. One way that we show honor, Eén manier waarop we eer tonen. ladies, pay attention. Vrouwen, let goed op. Men, pay attention. Mannen, let goed op. Ladies, I'm here for you. Vrouwen, ik ben hier voor jullie. As men, we open doors for women. Mannen, wij houden de deur open voor vrouwen. You go on a date with a woman, Als je op date gaat met een vrouw and you open the door for her. en je doet de deur open voor haar, You open the car door. je houdt de deur van de auto open voor haar. If you ride a bike, I'm not sure which door you open, but Als je met de fiets gaat, weet ik niet welke deur je open houdt. different culture. Andere cultuur. So you open the door for her and you allow her to go first. Je doet de deur voor haar open en je laat haar eerst gaan. That's showing honor. Dat is eer tonen. Men, write that down. Mannen, schrijf dat op. That's still appreciated Dat wordt nog steeds gewaardeerd. and goes a long way in a relationship. En dat brengt je ver in een relatie. Got me, fellas? Heb je het begrepen, jongens? I don't need to repeat that, right? Our ladies, should I repeat that? Ik moet dat niet herhalen. Hè? Of vrouwen, moet ik het herhalen? But that's important. If you see a head of state, Maar dat is belangrijk, want als je het hoofd ziet van een staat, the president or whoever, de president of wie dan ook, they don't ever open doors for themselves. die doen nooit de deur open voor zichzelf. That's because in the highest way, Dat is omdat op de hoogste manier, those people are typically shown honor. daar wordt meestal eer getoond. But in a similar way, Maar op een gelijkaardige manier we need to be doing those things to each other. moeten wij diezelfde dingen toepassen voor elkaar. Especially us guys showing honor to the ladies. In bijzonder wij mannen naar de vrouwen. And all the ladies said, En alle vrouwen zeiden, amen. So you didn't even need Dutch for that. daar heb je zelfs geen Nederlands voor nodig. So we give priority to things that we honor. And if we're a person that understands honor, then we understand the principle of priority. Ja, dus we geven prioriteit aan wat we eren. En als we dat principe begrijpen, dan gaan we ook prioriteit maken. This also Wat we goes to eren. the things that we own. Dat, Ja. dat geldt ook voor de dingen die ons bezit zijn. So in Proverbs chapter 3, verse 9, In Spreuken 3, vers 9 we're told to honor God worden we gezegd om God te eren. with everything we own. Met alles wat we hebben. Give him the first and the best. En hem het eerste en het beste te geven. And so I'm going to talk about money, En dus ga ik het hebben over geld. but keep your wallets away. Maar hou je portefeuilles weg. It's not like that. Zo gaat het niet zijn. But we need to be honoring God with our possessions. Maar we moeten God eren met ons bezit. Scripture also says that where your treasure is, there your heart is also. De Bijbel zegt ons ook dat waar je schat is, daar is ook je hart. And that's why the principle of tithing in Scripture En daarom is dat principe van een tiende geven, isn't about the amount dat gaat niet over het bedrag. so much as it's about the order. Veel meer gaat het om de orde. Giving God the first Het geven van het eerste aan God shows honor to Him. toont hem eer. And when we give our first, like our time, En als we ons eerste geven, zoals onze tijd, to others, it shows honor to them as well. aan anderen, dan toont het hun ook eer. So I want to challenge you Dus ik wil je uitdagen with your money met uw geld and all your possessions en al je bezit, to really take inventory om eens een inventaris op te maken, om eens te bekijken of how you're using those to advance God's kingdom. hoe je die nu gebruikt om Gods koninkrijk uit te breiden. What you're giving here to Lighthouse, your church home, Wat je hier geeft in Lighthouse, je kerkthuis, and what with your money and your time you're giving to other people. en wat van je geld en je tijd je geeft aan andere mensen. And that's not meant to be condemning, En dat is niet veroordelend bedoeld, but it is meant to convict the fire out of us. maar het is bedoeld om een overtuiging te brengen met vuur in ons. So with priority, if someone were to look at our bank account or our calendar, Dus vanuit prioriteit, als iemand naar onze bankrekening of onze kalender zou kijken, would they see that we honor God with both of those? zouden ze van daaruit kunnen opmaken dat wij God eren. And that's convicting to me. En dat spreekt mij aan. Dat
So let me give you some practical advice when it comes to this. Laat mij u praktisch advies meegeven hierover. When you get your paycheck, Wanneer je je salaris krijgt, make a change maak een verandering. and don't just give God leftovers. Geef God niet wat er overblijft. Give him the first Geef hem het eerste and the best. en het beste. And I promise you, En ik beloof je, he'll multiply the rest. hij zal de rest vermenigvuldigen. He always does. Dat doet hij altijd. That's one of the things Carrie and I, since day one, we've always tithed. Carrie en ik hebben sinds dag 1 altijd een tiende gegeven. And not in a bragging way at all, don't get me wrong. En ik bedoel dit niet om op te scheppen, But we've seen God do a whole lot more with the 90% than we could have ever done with the 100%. en wij hebben God dingen zien doen met die 90%, die zijn veel groter dan wij ooit met die 100% hadden kunnen doen. And again, you need to hear me out. If you want God results, En nogmaals, je moet echt hierop letten, als je Gods resultaten wil, do it God's way. doe het dan op Gods manier. So if you're praying for anything financial, Dus als je voor iets financieels bidt, I would challenge you to give God dan daag ik je uit om God te geven, first and then see what happens. eerst, en dan te zien wat er gebeurt. Because if he did create the whole universe, Want als hij inderdaad de hele wereld geschapen heeft, I'm pretty sure he can manage my bank account better than I can. dan ben ik er vrij zeker van dat hij mijn bankrekening beter kan beheren dan ik zelf. And with our time, En met onze tijd I would really challenge you about lifeboats here at the church. wil ik jullie echt uitdagen met betrekking tot de lifeboats hier in de kerk. Who's busy? Wie heeft het druk? Anybody busy? Yeah. Everybody's busy. Everybody says they're busy all the time, right? Iedereen heeft het druk. Iedereen zegt altijd dat ze het druk hebben, ja? We have learned that you make time for the things that are important to you. We hebben geleerd dat je maakt tijd voor de dingen die belangrijk zijn voor je. So especially with lifeboats, because that's how we do it at Lighthouse. Dus in bijzonder met lifeboats, want zo doen wij dat in If Lighthouse. you're wanting to grow in your relationship with Christ, Als je wil groeien in je relatie met Christus, one of the best ways that you can give God your time wat zijn de beste manieren waarop je je tijd aan God kan geven? is to join or lead a lifeboat. Dat is een lifeboat bij te wonen of te leiden. They're here and they're just waiting on you to either join one or lead one. Ze zijn hier en ze wachten gewoon op jou om er eentje te leiden of eentje bij te wonen. And when you get up first thing in the morning, En wanneer je opstaat 's ochtends, what's the first thing you look at? wat is het eerste waar je naar kijkt? What's the first thing in this world that you give your time to in the morning? Wat is het eerste 's ochtends waar je je tijd aan geeft? For probably 90% of us, Voor ongeveer 90% van ons it's probably Facebook or the news, right? zal het waarschijnlijk Facebook zijn of het nieuws. Listen, neither one of those change from day to day very much. Kijk, geen een van de twee verandert echt veel op een dag. Especially if you read the American news, maybe you do. In bijzonder als je het Amerikaans nieuws leest. It's all bad news or how bad Trump is. Het is allemaal slecht nieuws en hoe slecht Trump is. So there you go. You don't have to read the news in the morning. That's what it's about, right? Dus nu moet je het nieuws niet meer lezen 's ochtends, daarover gaat het. Facebook Facebook? is a highlight reel of everyone's life. Ja, Facebook is een valse realiteitsprojectie van andere mensen hun leven. So if you want to wake up to fear and jealousy, Dus als je graag wil wakker worden en onmiddellijk duiken in angst en jaloezie, keep spending the first part of your time reading the news and looking at Facebook. dan moet je het eerste deel van je dag vooral besteden aan het nieuws kijken en Facebook. Simple, right? Simpel, hè? I wish it was that simple. Ik wou dat het zo simpel was. The way we spend the first part of our day is really important. De manier waarop we de eerste moment van onze dag doorbrengen is heel belangrijk. And for me, it says who I honor and what I worship. En voor mij zegt dat wie ik eer en wat ik aanbid. So I would challenge you with your money and with your time. Spend the first of your day with God. Dus ik wil je uitdagen met je bezitting, met je tijd, hoe dat je de eerste deel van je dag doorbrengt. And join a lifeboat or talk to Hadassah and start a lifeboat. Met God. Dus wil ik je uitdagen, ga bij een lifeboat, neem deel aan een lifeboat of leid er een, kom met mij praten. So that's what I mean by cookies on the bottom shelf. Dus dat bedoel ik met koekjes op de onderste schap. Lifeboat, Lifeboat, first part of your day. eerste deel van je dag, Give them both to God allebei aan God geven. and see what happens with your life. En dan zie je wat er gebeurt met je leven. Easiest way I can give it to you. Dat is de gemakkelijkste manier waarop ik het jullie kan brengen. Cookies on the bottom shelf. Koekjes op het onderste schap. All right. So that's the Okay. first one, priority. Dus dat is onze eerste prioriteit. But a person of honor also understands praise. Maar een persoon van eer begrijpt ook lofprijs. Every word that comes out of your mouth Elk woord dat uit je mond komt, is either bringing praise
brengt ofwel lofprijs or curse. of vloek. Every word. Elk woord. There are no idle words, Er zijn geen lege woorden. because idle words are immediately not bringing praise. Dus lege woorden brengen geen eer. So let me ask you a few questions. Laat mij jou een paar vragen stellen. Again, cookies on the bottom shelf. Nog eens, koekjes op het onderste schep. How do you talk about your boss? Hoe spreek je over je baas? Oh, I'm going to touch a nerve here. Oeh, hier heb ik iets geraakt. I can see the faces. All Ik right. kan de gezichten zien. How do you talk about your pastor? Hoe spreek je over je pastor? I mean, we would never, there's nothing bad about Frank, so it's all positive. I know. Er is niks slecht over, Frank. Het is But allemaal goed, ik weet het. But in all seriousness, how are we talking about these people that are in authority over us? Maar in alle ernst, hoe spreken wij over de mensen die in autoriteit boven ons staan? How are you talking about your wife, your husband, your kids, Hoe spreek je over je vrouw, je man, je kinderen? your prime minister, Je eerste minister, Prime Minister Michelle, de eerste minister Michel, your president, je president, my president? jouw president. What are the words coming out of our mouth about those people saying about what we honor and who we honor? Wat zijn de woorden die uit onze mond komen met betrekking tot die mensen? Zijn die eervol of niet eervol? We don't have to agree with these people, We moeten het niet eens zijn met die mensen. but we are commanded to show honor to them, Maar we worden wel vereist om eer te tonen aan hun. which means the words that come out of our mouth need to bring praise, not curses. Dus dat wil zeggen dat de woorden die uit onze mond komen lofprijs moeten brengen, eervol moeten zijn en niet vervloekend. Somebody put something, I'm going to go back to Facebook. Somebody put something on Facebook, Ik ga nog eens even terug naar Facebook. Iemand zette iets op Facebook and they're slamming somebody in authority over us. en ze haalden uit naar iemand in autoriteit over ons. What does your comment look like? Hoe ziet jouw commentaar er dan uit? Is it, I'm going to respect them even if I don't agree with them? Is het, ik ga hen respecteren zelfs al ben ik het niet mee eens? Or does it have like stars and dashes and dollar signs or pound signs because we can't say those 4-letter words? Of heeft het al die vervangende tekentjes die dat 4-letterwoord moeten vervangen? I'm serious. Ik meen het. What are the words coming out of our mouth saying about all the people that God's put in authority over us? Wat zijn de woorden die uit onze mond komen wanneer het gaat over die mensen die God in autoriteit boven ons heeft gezet? Your parents. Je ouders. Just because you move out of your parents' house doesn't mean you get to stop showing them honor. Het is niet omdat je verhuist vanuit het ouderlijk huis dat je moet stoppen met hun eer te geven. So, I want to read what Paul says about this. Ik wil met jullie lezen wat Paulus erover zegt. Paul says to the church of Ephesus in chapter 4, Paul zegt tegen de kerk van Efeziërs in hoofdstuk 4, don't, doe het niet. don't, Doe het niet. don't. Doe het niet. That's right. Don't use foul or abusive language. Gebruik geen vuile of misbruikende taal. Like it can't be any more simple than this. Het kan niet eenvoudiger worden dan dit. Yeah, let everything you say be good and helpful, Laat alles wat je zegt goed en helpend zijn, so that your words will be an encouragement to those who hear them. zodat je woorden een bemoediging zullen zijn voor die ze horen. Because if we don't do that, Maar als we dat niet doen, and you don't bring sorrow to God's Holy Spirit by the way you live, dus doe dat niet verdriet brengen aan Gods Heilige Geest door de manier waarop je leeft. so we're always to bring praise. We moeten altijd eervol spreken, lofprijs Everything, brengen. what we believe about people Wat wij geloven over and what mensen we say about people. en wat we zeggen over mensen, Do you believe the best in people? geloof je het beste van Do you look mensen. at people with a sense of empathy? Kijk je naar mensen met een bepaalde empathie. Somebody says something bad about you. Iemand zegt iets slechts over jou. Is the first thing you do is counter that with something bad about them? Is dan het eerste dat weerleggen met iets slechts over hun? Or are we going to be the kind of people that see the best in others? Of gaan wij de mensen zijn die het beste zien in That anderen? understand that even when they may slam us or say something bad about us, Dan moet je begrijpen dat zelfs wanneer zij iets slechts over ons zeggen, that there's probably a reason why they said that. dan is er waarschijnlijk een reden waarom ze And do dat we give gezegd them the hebben. benefit of a doubt? En geven we hen dan het voordeel van de twijfel. Believe the best, say the best, Geloof het beste, zeg het beste. and post on Facebook the best about them. En post op Facebook het beste over hen. Don't join into that foul and abusive language about people. Doe niet mee met die vuile en negatieve taal over mensen.
if you're sitting in here and you want your friends and you want Antwerpen and you want all the people around you to know Christ, Als je nu hier zit en je wil dat je vrienden en alle mensen rondom je in Antwerpen, dat die Jezus leren kennen, we've got to look and act different. dan moeten we er anders uitzien, ons anders gedragen. Cookies on the bottom shelf. Koekjes op het onderste schap. This is what my parents used to tell me. Dit zeiden mijn ouders vroeger tegen If mij. you can't say anything nice, just don't say anything at all. Als je niks liefs kan zeggen, zeg dan niks. My wife reminded me of a verse, I think it was yesterday. Mijn vrouw herinnerde mij gisteren aan een vers. Even a fool is considered wise when he keeps his mouth shut. Zelfs een dwaas wordt als wijs beschouwd wanneer hij zijn mond houdt. You can take that to the bank. So Daar kun je van op aan. if you don't have praise to give, Als je niks opbouwends te zeggen hebt, zip it. rits dicht. Say that again. Rits dicht. I like that. That's good. And so churches can be bad about this, right? En kerken kunnen hier slecht in zijn. Hè? Did you hear about so-and-so? Heb je al gehoord van zo en zo? We need to pray for Sue. She's really struggling with whatever. We moeten bidden voor Sue, ze worstelt echt met wat Did dan you ook. hear what the pastor wants us to do? Heb je gehoord wat de pastor wil dat we doen? I mean, you name it, right? En je vindt wel voorbeelden. And all those things can lead to either gossip, En die dingen leiden ofwel tot roddel, which divides, wat verscheurt, or we can kill them when they start and bring life. of we kunnen ze in de kiem smoren en leven brengen. You bring honor to others when you speak, believe, and have a good attitude toward them. Je spreekt eervol in iemands leven wanneer je een goede houding naar hun toe hebt. All right. Take home number 3. Take home 3. A person of honor understands priority, praise, Een persoon van eer begrijpt prioriteit, begrijpt lofprijs and the principle of protection. en begrijpt het principe van bescherming. We protect the things that are valuable to us. We beschermen die dingen die waardevol voor ons zijn. We typically lock our car door We doen onze autodeur op slot, because we don't want anyone taking it. want we willen niet dat iemand hem meepakt. We protect our children. We beschermen onze kinderen. We protect our spouse, We beschermen onze echtgenoot of our echtgenote, girlfriend, boyfriend. vriendin, vriend. You have a password on your bank account, I'm sure. Je hebt een paswoord op je bankrekening. Not everybody knows that password, Niet iedereen kent dat paswoord, probably, waarschijnlijk. except the CIA and the Russians. Ja, behalve de CIA en de Russen. Shouldn't have gone there, should I? But especially when it comes to protection, when someone fails, Maar vooral wanneer het op bescherming aankomt. because we all fail. Als iemand faalt, en we vallen allemaal. Anybody here ever failed? Iemand hier ooit gefaald? What do you want the people around you to do when you fail? Wat wil je graag dat de mensen rond jou doen wanneer je faalt? Do you want them to kick you when you're down? Wil je dat ze je schoppen wanneer je al neerligt? Or do you actually want them to like come around you and protect you? Of wil je dat ze rond jou komen staan en jou beschermen? So we protect people, we don't expose people's failures and people's weaknesses. Dus wij beschermen mensen. Because we all have them. Wij stellen hun fouten niet, wij spreiden die niet tentoon. So we probably all heard of Noah before. We hebben waarschijnlijk allemaal al gehoord van Noach. And Noah, after the flood, and he had gotten off the boat with his family. Na de vloed ging Noach van de boot met zijn familie. One of the first things that Noah does is he plants a vineyard. Een van de eerste dingen die Noach daar doet, is een wijngaard aanleggen. You guys know the story? Jullie kennen het verhaal? So he plants a vineyard Dus hij plant een wijngaard and he gets drunk. en hij wordt dronken. Which is the first thing most people would do with a vineyard. I'll just be honest with you. That's our sinful nature. Dat is wat de meeste mensen van plan zijn met een wijngaard, daar ben ik eerlijk over. And so Noah, who is the man who God had chosen to save the entire human race and every animal that had ever been created, Dus Noach, die man die God had uitgekozen om de hele wereld te redden en elk dier dat er maar bestond, elke plant die maar gemaakt was, gets off the boat, makes wine, and gets drunk. komt van zijn boot, maakt wijn en wordt dronken. And to make things worse, he gets naked. En om het nog erger te maken, zit hij daar in zijn blootje. So you should read the Bible. It's better than any sitcom, I'm telling you. Je moet de Bijbel echt lezen, dat is beter dan eender welk ander verhaaltje. So Noah had 3 sons, Shem, Japheth, and Ham. En Noach had 3 zonen, Sem, Cham en Jafet. And so you have to picture this. Noah is drunk and naked, and he is passed out inside of his tent. En dus je moet het je zo voorstellen, Noach is dronken, naakt en ligt te slapen in zijn tent. And Ham comes in and he sees his dad naked and passed out. En Cham komt binnen en hij ziet zijn papa liggen te slapen. And
And he decides not to protect his father, but to call out his failure. En hij besluit om op dat moment niet zijn vader te beschermen, maar om zijn fout te laten zien. And he goes out and he goes, hey, guys, you need to check this out. En hij gaat naar zijn broers en hij zegt, kom, je moet dit zien. Dad's passed out and naked. Papa ligt daar zijn roes uit te slapen en hij is naakt. And what happens is Japheth and Shem and Japheth, who understand honor, Maar Sem en Jafet die eer begrijpen, they decide like we should, zij hebben iets besloten wat wij ook zouden moeten not beslissen. to jump on this bandwagon of showing dishonor. Zij sprongen niet op de kar van oneer. And they actually decide to enter their father's tent En zij besloten om binnen te gaan in de tent van hun vader with a cloak over their back, met een mantel over hun rug. and they actually walk backwards to their father En ze without looking at him. En ze wandelden achteruit naar hun vader zonder naar hem te kijken. And when they get to Noah, they actually drop the cloak over him, En toen ze tot bij Noach kwamen, lieten ze de mantel over hem vallen. and in a way show honor and don't jump on the bandwagon of dishonor. Dus toon eer. Spring niet mee op die wagen van oneer. And what happened as a result of that is Noah actually curses Ham's son Canaan. En wat er gebeurt als gevolg van deze situatie is dat Noach vervloekt de zoon van Cham. Whether we choose to show honor Wanneer wij eer tonen, wanneer we daarvoor kiezen, has an effect not just on our life, but on the lives of the people around us. dat heeft niet alleen een effect op ons leven, maar dat heeft ook een effect op het leven van de mensen rond ons. And so the very last thing we're going to look at is the fourth take home. A person of honor understands En humility. het laatste waar we naar gaan kijken is take-home nummer 4. Een persoon van eer begrijpt nederigheid. Scripture's full of how humility and honor are so closely tied together that you can't have honor without humility. In de Bijbel is het zo duidelijk, onlosmakelijk verbonden, eer met nederigheid. Je kunt ze niet de ene zonder de ander hebben. Proverbs 15, fear of the Lord teaches wisdom, humility precedes honor. Ja. That's the verse right there. Yeah, okay. The second one in Proverbs 18. De tweede in Spreuken 18. Haughtiness goes before destruction. Voor de mens ten val komt, is hij hooghartig. Humility precedes honor. Maar nederigheid wordt altijd gevolgd door eer. Proverbs 22. True humility and fear of the Lord lead to riches, honor, and a long life. Spreuken 22. De beloning voor nederigheid en eerbiedig ontzag voor de Heer bestaat uit rijkdom. And the last one, Proverbs 29. Pride ends in humiliation while humility brings honor. Hoogmoed komt voor de val, maar een nederig mens wordt gewaardeerd. And so the last thing that is so critical to this, as we wrap up this series about honor, En het laatste, dat is zo belangrijk als we dit afronden, is that humility is the key. is dat de sleutel is nederigheid. You can't have honor without humility. Je kunt geen eer hebben zonder nederigheid. And so as we begin closing, En dus als we afronden, if we want to have honor in our life, we want that to be something that is a central theme of our lives. als we eer willen in ons leven en we willen dat dat een centraal thema wordt in ons leven, We've got to start with humility. dan moeten we beginnen met nederigheid. And just like what Paul says about considering others better than ourselves, En net wat Paulus zegt over anderen hoger achten dan onszelf, this has got to be a daily choice. moet dit een dagelijkse keuze zijn. If we want Lighthouse to have a culture of honor, Als wij willen dat Lighthouse een cultuur van eer heeft, humility must be the theme of everything that we do here. dan moet nederigheid het thema zijn van alles wat wij hier doen. Because a culture of dishonor Want een cultuur van oneer, is a culture where pride is the theme of the people. dat is een cultuur waar trots het centrale thema is. So if we want God's blessings in Lighthouse and in Antwerp Dus als we God zegen willen in Lighthouse en in Antwerpen and in Belgium en in België and in your life, en in je leven, we've got to do life God's way. moeten we het leven op Gods manier doen. And it's all about humility or pride. Which one are you going to choose? En dat gaat allemaal over nederigheid of trots. Welke kies je? And again, the blessings of God En nogmaals, de zegen van God and the things of God en de dingen van God follow people who do things God's way. volgen die mensen die dingen op Gods manier doen. And I can't make it any more simple. En ik kan het niet simpeler zeggen. What are you and I going to choose? Wat gaan u en ik, wat gaan wij kiezen? God's way or our way? Gods weg of onze weg? And so I plead with you. En dus is mijn pleidooi bij jullie. Choose humility. Kies voor nederigheid. Kill gossip.
Dood roddel. Kill those poor attitudes about others. Dood die negatieve houding naar anderen toe. Let's say and believe the best about ourselves and others. Laat ons het beste in anderen en in onszelf geloven en uitspreken.